Dit lijkt toch wel een stukje historie wat hier plaatsvindt. Ik denk dat dit nog niet eerder voorgekomen is in de Nederlandse stemmingen. Dus ja, dat is echt een unieke situatie. Dit keer was de voltallige gemeenteraad present. Niemand was ziek, niemand had zich afgemeld en toch. Er is weer geen resultaat wat betreft het verlenen van een vergunning voor de opvang van asielzoekers aan de Handelspoort 1 in Terneuzen. Daar ben je niet blij mee? Nee, maar als er ieder amendement op deze manier behandeld gaat worden, dan komen we heel dicht in de buurt van 26 maart 2026. De nieuwe gemeenteraadsverkiezingen. Kijk, en hoop je daar nu op? Nee, ik had eigenlijk verwacht dat de motie vandaag wel... dan zat het voorstel vandaag gestemd te worden. Dan gestaakt, dan had die automatisch verworpen geweest. Dus had er gewoon geen ACC gekomen op Handelspoort 1. Er werden de laatste dagen nog verschillende voorstellen ingediend. Bij de stemming van het eerste voorstel stagneert de boel. 15 stemmen voor en 15 tegen. Volgens het protocol wordt de stemming nu, inclusief alle andere stemmingen rondom het asielzoekerscentrum, doorgeschoven naar de volgende gemeenteraadsvergadering. Aanstaande donderdag is er dus opnieuw een kans. Dus nu zitten jullie eigenlijk nog steeds langer in spanning. Hoe moet dat voor jullie voelen als inwoners? Voor ons als inwoners is het natuurlijk echt gewoon onverdraagzaam. We weten totaal niet waar we aan toe zijn. Maar daarnaast vraag ik me eigen ook af, als de raad echt daadwerkelijk zo verdeeld is dat ze nu laten zien. En dat ze toch op een bepaalde manier door de burgemeester toch wel heel erg op het hart gedrukt wordt om mee te stemmen met het plan. Is de noodzaak er echt wel of is het alleen maar puur gewin voor gemeente Terneuzen op financieel belang? Jack Begijn van CDA Terneuzen is teleurgesteld. Het was beter geweest dat in ieder geval een beslissing genomen werd voor of tegen. En dat geeft duidelijkheid en die duidelijkheid hebben we nu niet. En nu moeten we donderdag weer verder. En donderdag verder, dus dan hopen dat er dan wel een meerderheid komt en dat iedereen inderdaad aanwezig is. En het liefst natuurlijk voor, maar als het niet zo is, nou jongens, laten we ermee stoppen. We praten al veel te lang hierover. Ja, want voor de inwoners die zich zorgen maken, moet het echt wel bloedstollend zijn. Ja, natuurlijk. En dan praat je om de directe omwonenden natuurlijk. En ik snap dat ook wel. Maar ik denk dat het ook voor de hele Terneuzense gemeenschap nodig is dat we hier duidelijkheid over krijgen. Want we praten hier 1,5 jaar al over. En er worden geen beslissingen genomen. Alle raadsleden staan onder druk, of ze nu voor of tegen stemmen. Met name het CDA lag de afgelopen maanden onder vuur. Ook individuele raadsleden. Nou, dat ligt niet alleen op de schouders van het CDA. Dat is eigenlijk een beetje het jammeren. Want er wordt nu met een vergrootglas gekeken naar het CDA... terwijl dat het eigenlijk over 18 stemmen voor waren en 12 tegen over de locatiekeuze. En daar gaat het in feite om. Maar ja, er ligt heel veel druk op. En die druk, ja, dat is eigenlijk onmenselijk. En eigenlijk hoort dat niet in een democratie plaats te vinden. Dat maakt het best moeilijk waarschijnlijk. Dat maakt het moeilijk en soms ook wel hard. En ook vooral voor de personen die het betreft, die echt de zware kritiek krijgen... en meegestuurd worden om een beslissing te nemen die ze eigenlijk niet willen nemen... ja, dan is dat inderdaad heel wrang en is dat ook heel erg moeilijk.